Hallo, hallo, al liefken ijs met Tammo. Hallo, hallo, al liefken ijs voor de radio. Goeiedag, hier met de directeur van mijn theater Don Quixote. Ik mag u nuiken vanmiddag weer in mijn theater voor een prachtig programma. Tammo uit Tradeland komt weer vertellen. Het is muziek weer, het is geweldig. Ik zou zeggen, vernuiving. Goeiedag, hier met Tammo. Ik wil het even met hem over het klooster Palma. 1288 woonde door 191 non. Kijk, door ligt Palma door. En een van mijn vuren, nou Pude, die woonde in Saxe-Mawol en die zoekte, die klonterde een beetje in het klooster bij Palma. Beetje de wie de wichter door, zeg maar. Hij deed alles door een beetje. Maar in 1200 is het klooster opgericht. Sticht, zeg maar. Maar het was er altijd na de barrel. Onder de steunvloot nog aan. Ze zaten altijd in het water. En in 1500 was het nog zo. En dan kwam er weer een grote steunvloot. En toen moest nooit het klooster wel achter zich laten. De abt was dat gat al opfokseld. Hij rijp hister. Wichter nooit omfietjen, nooit omkontje. Het was goud van Liene en als de duivel ervan duurt, wordt er staat meer altijd knibbelstouw. En zo ben ze naar Westerwol vlucht. Toverlokster, vrouwmeers van Pude, die zei, nou zo'n onneuzelmeers, die zei van, als ze er blij waren, aan ze de fouten erbij koud kregen. Zoals me net zei Pude, ze was zo onneuzel man. Ze liep een keer op een padje, zegt Pude, zegt, kijk een dood vogeltje, en dan keek zij in de lucht, zeg maar. Toen is ook Spitkeet is ook weggespeld in die steunvloot. Jongen die kon zwemmen als poggers. Maar Pude die lag op de voordeur en Toverlokster op de achterdeur. Onderschuit maar te wennen, zei Pude. Maar hij was wel bezorgd, hè. Hij ruikt naar kist redden. Ja, zegt hij, als er maar hand bij deuren komt. Nou, hier komt het luidje. Ik zal het even met het luid gooien. Het was in het jaar 1500. De wind woedde over het land. De zee broesde tegen dieken. Het ging allemaal hand in hand. Wat een weer, wat een noodweer. Wat een weer, wat een weer. Wat een weer, wat een noodweer. Wat een weer, wat een weer. Bij Jansen was de nood het hoogst. De dieken waren door nooit te hout. Het water dat kwam al hoger. We kregen het toch wel benauwd. Wat een weer, wat een noodweer. Wat een weer, wat een weer. Wat een weer, wat een noodweer. Wat een weer, wat een weer. We moesten morgen dat we wegkwamen. Het water dat kwam al over dik. We runden touw naar Westerwolde. We kwamen dus door de sliek. Wat een weer, wat een noodweer.